Fernando Canizin, 2-2 à Courtrai, c'est un bon résultat. Hein? Oui, je crois. Je crois que jouer ici à Courtrai, c'est toujours difficile. Et voilà, heureusement, je crois qu'aujourd'hui, on a fait un très bon match. Tout le monde, je suis content de jouer dans un groupe comme ça. Voilà, il n'y avait pas tous les joueurs qui ont joué presque tous les matchs pendant la saison, ils étaient presque pas là. Et voilà, les joueurs qui étaient là, ils ont montré qu'ils ont aussi des qualités pour jouer dans cette équipe. Et voilà, je suis fier de mes coéquipiers. Est-ce que la décision de l'UEFA de ne pas accorder une licence à Ostende, est-ce que l'équipe était déçue? On sait que c'est très difficile parce que si on passe contre Courtrai, il y a encore 2 matchs à jouer contre une équipe des playoffs. Hein. Mais voilà, je crois que ouais, quand on a eu la nouvelle, je crois que tout le monde était un peu déçu parce qu'on avait un peu l'espoir qu'on pouvait aller quand même un peu loin. Mais voilà, c'est la décision, on doit respecter. Et voilà, on va essayer de prendre encore des points. Et tu as pris ton 5e carte jaune, alors tu es suspendu. Finalement de la vacance? Ouais, mais j'avais demandé au coach d'abord si je pouvais faire ça. Et voilà, c'était vite hein, pour prendre. Je savais déjà qu'est-ce que j'allais faire. Et voilà, j'ai pris le 5e jaune. Et je crois que maintenant je peux aller en vacances tranquille. Je crois que la saison était bien pour Ostende. On a fait une très bonne saison. Je crois que tout le monde est content. Et maintenant, tu es aussi sûr que tu peux jouer la première match de la nouvelle compétition. Hein? Oui, voilà aussi. C'est pour ça aussi que j'ai pris la 5e jaune. Comme ça, la prochaine saison, je serai déjà là à partir du premier match. Oké, Fernando, je te souhaite een bonne vakantie. Merci beaucoup. Ja, dat is een hele goede uitslag. Hè. Zeker als je de match ziet. In principe moeten we eigenlijk altijd winnen. Ik denk dat het eerste doelpunt dat zij maken een fout is, een trekfout is. En de tweede helft nog een paar open kansen had hij normaal binnen moeten. Maar goed, ik denk dat we een fantastische wedstrijd gespeeld hebben. Met een paar jongens die in principe nog niet veel wedstrijden gespeeld hebben. Allemaal voetbal. De jongens hebben vandaag getoond hoe goed dat we kunnen voetballen eigenlijk. Dus het was een wedstrijd die af was gewoon op die 2 doelpunten dat we tegenkregen. Ja. Na de wedstrijd vorige week in Waasland spraken we elkaar ook al. Het was toen al heel lang geleden dat je nog aan de aftrap stond. Had je durven dromen dat je vandaag opnieuw aan de aftrap zou staan en ook nog eens een mooi doelpunt zou scoren? Ik wist het pas 2 dagen voor de wedstrijd. Maar goed, ik bereid mij op training altijd voor alsof ik een match zou moeten beginnen. Dus, ik ga niet zeggen dat het een hele verrassing was dat ik speelde, maar goed, als je speelt moet je kans 100% benutten en dat heb ik vandaag wel proberen te doen. En dat doelpunt was mooi meegenomen, ja, misschien een belangrijk doelpunt. Ja. Er was vandaag ook heel wat te doen rond die Europese licentie. Is dat iets die in de spelersgroep ook speelt? Nee, we mogen er eigenlijk niet veel commentaar op geven. We weten er eigenlijk ook niet veel van, dus dat is niet zo belangrijk. Ja, maar het is niet zo dat dat mentaal doorwoog, want ja, wat deze groep vandaag weer liet zien is eigenlijk chapeau. Hè? Ja, ik denk dat de prestatie vandaag op zich spreekt. Hè. Het is al heel het seizoen hè, dat we zulke dingen over ons laten komen en gewoon op het veld tonen dat we KV Ostende waardig zijn. En vandaag hebben we dat weer gedaan. En dan vooral dat we eerste klasse meer dan waardig zijn. En nu volgende week in schoonheid afsluiten voor eigen volk. Ja, een warme oproep dat iedereen nog een keer naar het stadion komt volgende week. Hopelijk kunnen we het zelf nog een keer op de mat leggen en daarna een goed feestje vieren met de supporters. Oké, Michiel, bedankt.